Afgelopen zaterdag vond in het centrum van Wijchen voor de tweede keer de Center Run plaats. Honderden mensen namen deel aan deze run. Tijdens de Center Run kan jong en oud als kerstmannen en kerstvrouwen rennen voor het goede doel. Als eerste waren de kinderen tot en met 12 jaar aan de beurt. Zij liepen de 500 meter. Bart Verploegen vertelde eerder in de dag hoeveel kilometer de volwassenen moesten lopen en waar de opbrengst voor het goede doel naartoe gaat. Ja, vanavond zijn de grote aan de beurt, de echte centa's zullen we maar zeggen. En die gaan dan een ronde lopen van 2,5 kilometer of voor 5 kilometer. Dat is de keuze die men heeft. En het goede doel dit jaar is Make-A-Wish. Make-A-Wish is een organisatie die voor kinderen een wens laat uitkomen. En die kinderen die hebben een ernstige ziekte of hebben een andere reden waarom ze daar aanspraak op mogen maken. Uiteindelijk werd er voor Make-A-Wish 4.000 euro opgehaald.